Nederlandse telefoongesprek, ziek melden. Kom je vandaag niet naar het werk? Nee, helaas niet. Wat is er met je? Ik voel me vandaag heel slecht. Wat heb je precies? Ik heb koorts en erge hoofdpijn. Sinds wanneer heb je dat? Sinds gisteravond. Is het erger geworden? Ja, vanmorgen was het erger. Heb je ook hoest of keelpijn? Ja, mijn keel doet pijn en ik voel me zwak. Ben je ook verkouden? Ja, mijn neus zit helemaal dicht. Klinkt als een verkoudheid of griep. Ja, ik ben heel moe en duizelig. Kon je slapen? Nee, ik heb bijna niet geslapen. Dan is werken vandaag geen goed idee. Dat denk ik ook. Je lichaam heeft rust nodig. Ja, ik blijf vandaag in bed. Heb je iets gegeten of gedronken? Alleen thee en wat soep. Dat is goed. Ik heb geen honger. Ben je al bij de dokter geweest? Nog niet, maar ik ga later langs. Wil je een briefje van de dokter? Ja, voor vandaag en morgen. Moet ik het aan de baas melden? Ja, graag. Dat zou fijn zijn. Ik vertel hem dat je ziek bent. Dank je. Hebben we vandaag nog iets van je nodig? Nee, ik red vandaag niets. Het werk kan wachten. Dat stelt me gerust. Rust goed uit en word beter. Dat doe ik. Drink veel en slaap veel. Ja, dat probeer ik. Beterschap, we spreken elkaar. Dank je, tot snel. Nederlandse oproep. Vader belt. Hoi Lotte, hier is je vader. Hoi papa, leuk je te horen. Ik wilde vragen hoe het met je gaat. Met mij gaat het goed. En met jou? Ook goed, dank je. Wat doe je nu thuis? Ik heb net met mama gepraat. Doe haar de groeten van mij. Dat doe ik. Hoe gaat het met mama? Het gaat goed, ze is alleen wat moe. En hoe gaat het met oma? Oma rust veel uit. Dat is goed voor haar. Heb je deze week veel gewerkt? Ja, ik had veel afspraken. Denk je ook aan pauzes? Ja, ik probeer het. Dat is belangrijk, kind. Ja, dat weet ik. Kom je ons snel bezoeken? Misschien volgend weekend. Dat zou ons blij maken. Dan zien we elkaar als familie. Precies, dat is fijn. Dank je voor het bellen, papa. Graag gedaan. Doe iedereen de groeten. Doe ik. Tot snel. Tot snel. Nederlandse oproep, eten bestellen. Goedenavond, wat wilt u bestellen? Goedenavond, ik wil graag eten bestellen. Zeker, voor hoeveel personen? Voor 1 persoon. Wilt u bezorgen of afhalen? Graag bezorgen. Wat wilt u eten? Ik wil een pizza margherita. In welke maat? Graag een grote. Wilt u extra kaas? Nee, zonder extra kaas? Heeft u allergieën? Ja, ik verdraag geen melk. Dan met lactosevrije kaas, klopt dat? Ja, dat klopt. Wilt u nog iets erbij? Ja, een gemengde salade graag. Met welke dressing? Yoghurtdressing graag. Dat kan niet zonder melk. Dan graag azijn en olie. Helemaal goed. Hoe lang duurt de bezorging? Ongeveer 30 minuten. Perfect, dank u. Hoe wilt u betalen? Met PIN graag. Prima, tot zo. Hartelijk dank. Nederlandse oproep, vriend wil afspreken. Heb je vandaag zin om iets te doen? Misschien. Wat had je in gedachten? Ik ben nu in de stad en klaar met werk. Oh, dat klinkt goed. Zullen we even afspreken? Waar precies bedoel je? Misschien in het park of in een café. Het park zou leuk zijn. Heb je vandaag al plannen? Nee, ik ben de hele dag thuis. Dan komt het perfect uit. Hoe laat wil je afspreken? Over ongeveer een uur. Dat red ik. Super. Bij welke ingang van het park? Bij de grote poort, naast de bushalte. Oké, die ken ik. Moet ik iets meenemen? Misschien iets te drinken?
Geen probleem, regel ik. Super, dank je. Ik heb er al zin in. Ik ook. Tot straks dan. Tot straks. Nederlandse oproep. Afspraak bij de gemeente annuleren. Goedemiddag, u spreekt met het gemeentehuis. Goedemiddag, ik heb een vraag over mijn afspraak. Waar gaat het precies om? Ik wil mijn afspraak annuleren. Voor welke datum is de afspraak? Voor morgen om 10 uur. Heeft u een afspraaknummer? Ja, een ogenblik, alstublieft. Ja, ik wacht. Het nummer is 3579. Dank u, ik heb de afspraak gevonden. Ik ben helaas ziek en kan niet komen. Dat spijt me. Kan ik de afspraak verplaatsen? Ja, dat is geen probleem. Wanneer is de volgende vrije afspraak? Volgende week, dinsdag om 9 uur. Dat komt goed uit. Zal ik de afspraak voor u boeken? Ja, graag. De nieuwe afspraak staat genoteerd. Krijg ik een bevestiging? Ja, per e-mail. Perfect, hartelijk dank. Graag gedaan. Tot ziens! Tot ziens. Nederlandse oproep. Pakketbezorger belt. Goedendag, met de pakketdienst. Goedendag, met Lotte. Ik heb een pakket voor u. Mooi, ik wacht er al op. Ik sta nu voor uw adres. Bent u al beneden? Ja, maar niemand doet open. Oh, ik ben thuis? Uw naam staat niet op de bel. Ah, dat verklaart het. Kunt u even naar beneden komen? Ja, ik trek snel schoenen aan. Het pakket is best zwaar. Dan kom ik liever zelf naar beneden. Heeft u een ID-kaart bij zich? Ja, die heb ik bij me. Perfect. Van wie is het pakket? Het komt van een webwinkel. Ah, dat heb ik besteld. Ik heb straks uw handtekening nodig. Geen probleem. Dan geef ik het pakket beneden. Super, ik ben er zo. Helemaal goed, ik wacht. Nederlandse oproep. Verkeerd nummer. Hallo, spreek ik met Anna? Nee, hier is Lotte. Oh, sorry, dan heb ik verkeerd gebeld. Geen probleem, dat gebeurt snel. Is dit niet het nummer van Anna de Vries? Nee, dit nummer is van mij. Dan heb ik dus een verkeerd nummer opgeslagen. Ja, dat kan. Sorry voor het storen. Geeft niets. Mag ik even vragen wie ik heb bereikt? Ik heet Lotte. Leuk je te spreken, Lotte, al is het per ongeluk. Ja, geen probleem. Ik zocht eigenlijk een afspraak voor vandaag. Dan heeft u helaas het verkeerde nummer. Oké, dank voor de info. Geen probleem. Ik wens u nog een fijne dag. Dank u, u ook. Tot horens. Tot horens. Nederlandse oproep. Kort telefoontje in de supermarkt. Hey Lotte, ik ben nu in de supermarkt. Top, fijn dat ik je bereik. Heb je nog iets nodig? Ja, kun je melk meenemen? Gewone melk of havermelk? Graag havermelk. 1 of 2 pakken? Liever 2. Komt goed. Staat die in het koelvak? Ja, naast de gewone melk. Perfect. Nog iets? Heb je brood gezien? Ja, hier ligt vers volkorenbrood. Klinkt goed, neem er 1. Gesneden of heel? Gesneden, graag. Oké, Wil je ook iets zoets? misschien later, ik vraag het zo. Breng dan ook boter mee. Boter of margarine? Boter. Gezouten of normaal? Normaal. Wil je ook fruit? Ja, misschien appels. Hoeveel appels moet ik nemen? 4 stuks is genoeg. Groen of rood? Rood, graag. Komt in orde. Heb je ook eieren gezien? Ja, ze staan in het gangpad. Neem dan 6 eieren mee. Doe ik. Zijn de kassa's druk? Ja, het is best druk hier. Haast je dan niet. Ik sluit zo aan. Heb je contant of pin? Pinnen kan hier. Mooi. Ik ben over 20 minuten thuis. Perfect, dank je. Geen probleem. Rij voorzichtig. Doe ik. Tot zo. Tot zo.
Nederlandse oproep. Taxi bestellen. Taxicentrale, waar wilt u naartoe? Goedenavond, ik heb een taxi nodig, alstublieft. Waar bent u nu? Ik ben thuis en wil opgehaald worden. Geen probleem, geef mij uw adres. Ik woon vlak bij het station. Helemaal goed. Kunt u zeggen hoe lang het duurt? Het duurt niet lang. Mooi, ik heb haast. Wilt u direct vertrekken of later? Het liefst zo snel mogelijk. Reist u alleen of met iemand? Ik reis alleen. Hoi Lotte, ik wilde je stem horen. Oh, dat is lief. Ik denk veel aan jou. Echt, Ja, de hele dag. dat maakt mij blij. Wat doe je nu thuis? Ik zit op de bank en drink thee. Klinkt gezellig. Ja, het is rustig hier. Ik wou dat ik bij je was. Dat zou fijn zijn. Dan drinken we samen thee. Of gewoon praten. Mijn dag was lang, nu is alles beter. Door het telefoontje? Ja, door jou. Je bent lief. Ik meen het echt. Dat hoor ik graag. Dacht je vandaag aan mij? Ja, meerdere keren. Ook vanmorgen? Ja, direct na het opstaan. Dat maakt me erg blij. Ik lachte erbij. Nu lach ik ook. Wat deed je vandaag? Ik heb veel gewerkt. Was het stressvol? Ja, een beetje. Dan helpt dit gesprek. Heel erg zelfs. Daar ben ik blij om. Je stem kalmeert me. Jouw woorden ook. Hoor ik muziek op de achtergrond? Ja, zachte muziek. Welke muziek is het? Iets rustigs om te ontspannen. Dat past bij dit moment. Ja, klopt. Wanneer zien we elkaar weer? Dat wilde ik ook vragen. Het liefst zo snel mogelijk. Misschien morgenavond? Ja, dat is perfect. Bij mij of bij jou? Graag bij jou. Dan kook ik iets. Dat is lief van je. Ik verheug me er al op. Ik ook, heel erg. Dank voor het bellen. Dank dat je tijd hebt. Slaap straks goed. Jij ook. Tot morgen. Tot morgen. Heeft u bagage bij zich? Ja, een koffer en een tas. Goed om te weten. Kan ik met PIN betalen? Ja, dat is geen probleem. Super. De chauffeur belt vlak voor vertrek. Perfect, dank u wel. Graag gedaan, de taxi is onderweg. Dank u, tot zo. Nederlandse oproep. Verliefd bellen. Hoi Lotte, ik wilde je stem horen. Oh, dat is lief. Ik denk vaak aan jou. Echt? Ja, de hele dag. Dat maakt mij blij. Wat doe je nu thuis? Ik ben in de keuken en wilde net eten maken. Klinkt goed! Ja, maar dat heb ik even uitgesteld. Ik wou dat ik bij je was. Dat zou fijn zijn. Dan kunnen we samen thee drinken. Of gewoon praten. Mijn dag was lang, maar nu is alles beter. Door dit gesprek? Ja, door jou. Je bent lief. Ik meen dat echt. Dat hoor ik graag. Heb je vandaag aan mij gedacht? Ja, meerdere keren. Ook vanmorgen? Ja, meteen na het opstaan. Dat maakt me erg blij. Ik heb toen geglimlacht. Nu glimlach ik ook. Wat heb je vandaag gedaan? Ik heb veel gewerkt. Was het stressvol? Ja, een beetje. Dan is dit gesprek goed voor je. Heel goed zelfs. Ik ben blij. Jouw stem maakt me rustig. Jouw woorden ook. Hoor je muziek op de achtergrond? Ja, zachte muziek. Welke muziek luister je? Iets rustigs om te ontspannen. Dat past bij dit moment. Ja, dat klopt. Wanneer zien we elkaar weer? Dat wilde ik jou ook vragen. Het liefst zo snel mogelijk. Misschien morgenavond? Ja, dat klinkt perfect. Bij mij of bij jou? Graag bij jou. Dan kook ik iets. Dat is lief van je. Ik kijk er nu al naar uit. Ik ook heel erg. Dank je voor het bellen. Dank je dat je tijd voor me hebt. Slaap straks lekker. Jij ook. Tot morgen. Tot morgen.